Mijn naam is Marta Alvarez. Ik heb op Facebook onder andere Nisha's Haircare en Snacks. Zij de Haircare en Snacks. Ik maak mijn eigen haargroeiproducten. Ik doe een bestelling naar snacks. Dus daarom een combinatie Haircare naar Snacks. Today, we have bloedworst, sorry even, we have bloedworst, we have kippenworst, aswiti de suka lomsa. Na tweede wiki, u ab ete 2 wiki, dus u kon snel naar stand 16 en u kon take sweet vleesworst, kipworst, bloedworst, u kon take dan u ab sweet sap, u ab orchade kokos, rode vrucht, sinaas, mango nanga sinaas, dus u kon take. Bye bye. Bedankt voor het kijken. Abonneer nu, zodat je makkelijk de taal van Suriname kan leren. En als je deze video interessant vond, check dan de volgende video. Want wat je daar gaat leren, wil je echt niet missen.